Vanmiddag flink wat zon hier in Wiens aan de Dokkumer Ee, dus de Elfstedenroute. En dan is het best wel genieten hoor, ook op het terras. En kijken we naar de komende dagen, ja, het weekend kent toch wel een aantal zware buien, maar ook de warmte. Allereerst vanavond, de zon er flink bij, de wind neemt geleidelijk aan af. En dan de komende nacht, droog, bewolking, opklaringen, temperaturen 12 graden in het oosten tot 17 graden in het zuidwesten en dat aan de kust. De wind komt vannacht uit het zuidwesten, neemt af, zwak of matig. Morgen, een dag met vanuit het westen en het zuidwesten bewolking. En die bewolking neemt vlug toe. Maar in het noorden, het oosten en het zuidoosten het langst het droge weer en nog even de zon. En die regen komt dan, vooral ook in de middag, soms met een buiig karakter. De temperaturen morgen zo'n 21 of 22 graden in de kustgebieden, 26 graden landinwaarts, de hoogste temperaturen in het zuiden. De wind dan, die komt uit zuid tot zuidwest en die is matig tot vrij krachtig, maar ik heb wel een waarschuwing staan, windstoten in kracht 6 of 7. In de avond, in de nacht, dan komen zware buien. Zware buien met kans op onweer, met kans op veel regen en windstoten. Zondag hebben we eerst nog een paar buien of buitjes, maar in de middag meest of helemaal droog. Dat is positief. En de temperaturen op zondag, ja, die komen terecht zo tussen de 20 en 23 graden. De zon is er redelijk bij in de middag. En de wind, die komt uit het westen tot zuidwesten en die zal zwak of matig zijn, landinwaarts, vrij krachtig in de kustgebieden, in Vlagen nog kracht 6. Op naar de vooruitzichten. Maandag en dinsdag twee dagen met zon, met meestertijds droog weer, een bui of een buitje. En op maandag 21 à 22 graden, op dinsdag de 24 of 25 graden en op woensdag zo'n 21 of 22 graden. Maar het komende weekend, volgend weekend, ziet er zomers uit en droog. Daar kom ik natuurlijk morgen wel op terug. En wat mij betreft dan ook, nog even die waarschuwing voor de watersport, voor op de camping en het verkeer. Hou rekening met die soms zware buien, de windstoten en flink wat regen. Vooral van zaterdag op zondag. Ontmoet, tot morgen.